Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. Kleinere visjes en af en toe zat er eens een groot aan. Maar het is vooral heel leuk om te doen. En het enthousiasme, dat is vooral het allerleukste. Kom je dwars of het west, sta je yes of sta je last. Het is altijd feest bij de voetbal. Weer 6-0 verloren, dan gingen we steeds te snel. De wedstrijd klaar, maar zijn we klaar, we gaan verder bij de derde helft. De net kon ik niet scoren, de strekjes gaan naar wij. Een lekker kroket, bier, een lekker koud flesje, ja, niet het waar. Van gids aan tot aan klingen, we zijn al in de kantine. Allemaal zijn ze klaar om de submersies te zingen. Dus kom op, hou nog even vol, de feestje is nog eventjes niet klaar. Kom je dwars of het west, sta je yes of sta je last. Het is altijd feest bij de voetbal. Winnaar van de derde helft, wie de Dutsen ja vanzelf. Het is altijd feest bij de voetbal. Beste kijkers van Omroep ZVL, fijn dat jullie weer kijken naar Aan Tafel Bij. En die is deze keer vanuit Bed and Breakfast de Zeeuwse Stee in Kloosterzander, waarvoor dank natuurlijk. Mijn twee gasten, die zijn lid van de band De Dutsen. En als ik ze zo zie, denk ik van nou, Dutsen zijn jullie niet. Jullie maken al jaren muziek. En op 29 maart organiseren jullie ook een festival. Scheuteldoek in Bresjes. Welkom Jelmer, Ja, dankjewel. Haartjens en Brennen Kaboor. Yes, dankjewel. De Dutsen, dan moet je toch eens uitleggen van die naam. Ja, het zou bijna een carnavalsverenigingsnaam kunnen zijn. Misschien is dat ook wel zo, ik weet het niet. Misschien komt hij nog. Ja, dat kan ook nog. Nee, ja, we zijn al heel lang vrienden, eigenlijk, onze band. En ja, vroeger noemden we onszelf eigenlijk al een beetje de Dutchies. Of De Dutsen, en dat is later tot een ander recht gekomen, toen we deze band begonnen. Oké, maar hoezo de Dutsen? Want ja, Dat is toch een mooi Zeeuws woord. gewoon een mooi Ja, Zeeuws woord. ja. Ja, maar het heeft wel een klank die... Ja, ik ben dan een Duts, inderdaad. Oké. Ja. Nou ja, alright. Maar ik kom overal mee weg dan. Hè? Dat is ook weer waar. Ja. Ja. Dan kun je zelf al helemaal overstijgen. Ja, eigenlijk. precies. Ja, dat Ja, is ja. een goed idee eigenlijk. Ja. Jullie band bestaat 11 jaar, 12 jaar? Ja, Of nog langer? Ja, 2014, ja, dus 11. Ah ja. Ja. Of ja, toen hebben we dat liedje gemaakt. Oké, dat is het jaar van de 500 Ja, kroketten, precies, toch? precies, Oké, ja. want daarnet, bij de intro, Ja. hebben we kunnen luisteren naar jullie nieuwe nummer, Klopt, ja. de voetbal. Ja. Ja, dat is natuurlijk hartstikke leuk dat er ook weer nieuwe muziek komt. Ja, zeker. Maar die 500 kroketten, dat gaan we ook niet meer vergeten, denk Nee, ik. dat hoor. gaat nooit vergeten worden, denk ik. De Zeeuwse cover van, de beste Zeeuwse Ja, cover van want- 2014, ja, dat is natuurlijk superleuk. We draaien kroketten bieden hand en dat doen we hier in het Zeeuwse land. Ze zijn krokant van Putten en Zog van Pen. Ja, de lekkerste kroketten die zijn hier te vinden. Bitterballen, en kroketten. En we draaien ze bieden hand. Harde mossel, onze broodvlees. En we draaien ze bieden hand. Jullie hebben ook een aantal liedjes waar ik een beetje uit opmaak, maar misschien maak ik er meer uit op dan, Ja. dan jullie erin gestopt hebben. Dat jullie ook een beetje actie voeren. We willen de Joy terug en de boot, ja, die vaart niet meer. Nou, dat is ook wel weer jammer. Is dat zo? Of zie ik er iets in wat er niet in zit? Actievoer niet per se. We zoeken meer naar dingen van echt uit het West-Zeeuws-Vlaamse of het Zeeuws-Vlaanderen. Ja. En daar wilden we gewoon liedjes over schrijven. Dus de Joy was er zo eentje, ja, die is er niet mee, maar we wilden er wel een liedje over schrijven. Dus daar willen we gewoon terug. Hè. Oké. Maar er is wel weer een disco nou. Dat klopt, ja. Want daar gaan jullie ook je festival organiseren. Zeker. Natuurlijk. Laten we daar maar eens naartoe gaan. Hè? Want ik wil eerst nog even wat over jullie muziek. Want hoe zouden jullie nou zelf jullie muziek omschrijven? Wat voor soort muziek maak je nou eigenlijk? Ja, leuke muziek. Ja, dat is sowieso. Nee, Maar, het is een beetje mix eigenlijk. We maken covertjes van bestaande nummers. En dan vaak over een thema wat inderdaad iconisch of kenmerkend is voor de alledaagse Zeeuw, om het zo te zeggen.
En dat onderwerp en nummerkeuze, dat verschilt wel eens. Dus het is niet één genre waar we echt aan vasthouden. Maar het is meer een beetje wat past er bij het gevoel en wat willen we overbrengen. Maar zijn het altijd covers? Nee, toch? Het is allemaal Ja, covers. Het zijn allemaal Ja, covers? alles. Oh, ik herken ze niet altijd als Nee, dat van het snap ik. origineel. Maar... Nee, ja, het is vaak, had er iemand een idee en dan, of je hoort een liedje en denkt, oh dat is een leuke tekst. En dan gaan we dat nummer gewoon doen. En of dat nou Michael Jackson is of Rammstein, maakt ons niet uit. Nee, Nee. alle stijlen zijn Ja hoor, mogelijk. kom maar op. Maar je verzint er een Zeeuws-Vlaamse precies. draaigever Ja. eraan, zeg maar. Ja, dat is Oké. het idee. Nou, dat is wel heel leuk. Ja, ik zou zeggen, want als ik luister naar jullie nummers, dan hoor ik hoor heel veel humor. Ja. Volgens mij hebben jullie ongelooflijk veel lol met elkaar. Ja, Dat kan je wel snel. Ja. dat klopt. Ja. Het duurt ook even voordat we die nummers live kunnen spelen zonder dat we zelf moeten lachen. Oh, Dat ja, ja. heb je vaak genoeg gedaan, hè, zodat het eigenlijk voor jezelf normaal is. Oké, en er veel oefenen dus van Ja, tevoren. Ja, dat klopt. Ja. Het is ook Zeeuws-Vlaams in hart en nieren. Ja. En misschien zelfs 007. Ja. West-Zeeuws-Vlaams in hart en nieren. ja. Ja, dat is wel mooi. Jullie organiseren 29 maart het festival Scheuteldoek. Dat is voor de tweede keer. Ja. Waarom jullie dachten eens, we gaan een festival organiseren. Waarom eigenlijk? Ja, het is eigenlijk een beetje uit de klauw gelopen, moet ik zeggen. We hadden al redelijk tijd stilgezeten met de band. De corona kwam natuurlijk ook tussendoor. Oh ja. En, Ja, dan kon je niks doen natuurlijk. Nou, ook nog een nummertje over nog- maken. ja. Oh, ja. de corona Uiteraard. natuurlijk. Ja, wat moet je anders? nee, we hadden op een gegeven moment het idee van, goh, we willen weer eens gaan optreden. Zullen we een try-out show doen? De keer van, hoe worden we nog een beetje ontvangen? Nou, toen zijn we daar... Was je daar bang voor? Nee, daar niet, maar ook voor onszelf, omdat we al lang niet meer gespeeld Ja, hadden ja. eigenlijk als band. Van, Ah, hoe oké. gaat het met ons ook, om het zo te zeggen. En ja, dat is eigenlijk... Er kwamen steeds ideetjes bij en toen was het op een moment van, ja, maar zullen we dan niet nog een bandje het voorprogramma doen voor ons? Anders is het ook zo alleen, zeg maar. En ja, toen was er nog een bandje Ja. bij gekomen, dus op een gegeven moment is het toch iets meer geworden dan alleen de try-out show. En dat was in... Ook in Dust. Ja. Ja. Maar dat was vorig jaar? Dat was vorig jaar. jaar. Oké. 6 maart. Nee, 6 april. 6 april. Ja. En ja, dat was eigenlijk zo goed bevallen dat we dit jaar nog iets meer uitgebreid hebben inderdaad. Dus nog een paar bands op de affiche erbij. En hopelijk gaat dat dan een stijgende lijn zo verder. Oké. Ja, Ik vorig jaar hoor ambitie. Ja, zeker, zeker. Ja, vorig jaar hebben we ons gericht echt op West-Zeeuws-Vlaanderen. Er waren ook alleen maar West-Zeeuws-Vlaamse artiesten. En dit jaar hebben we nu het oosten er zeg maar ook bij gepakt. Ja, als het een beetje uitpakt kun je misschien de overkant. ja. Doen voor volgend We gaan het jaar. Maar helemaal dat is allemaal uitbreiden. maar, ja. Oké, Gewoon want een beetje ook de mensen van hier ook een podium geven, maar ook dat druk bezocht wordt door vooral Zeeuwen. ja. Ja. Het, voor mij, als ik jullie zo hoor, en ook met de ambitie Ja. erbij, maar ook het feit dat jullie zelf altijd optreden, doet me wel een beetje denken aan de ballade in de Ja, Terneuzen. ja, maar dan in het klein. En, ja, jullie beginnen klein, maar ik proef ambitie. Nee, Dus, het is waar. Ja. Nou goed, ons idee is nooit geweest van we gaan een festival organiseren en dat is wat we doen. Maar dat is helemaal zo gekomen. Ik weet niet eens of dat bij Michael Hart ook zo geweest is, maar die is misschien ook wel behoorlijk Ja, zoals ja, jullie. ja, Ja, zou lekker kunnen. optreden. Ja. Ik organiseer gewoon een festival. Ja. Ja, het is wel waar. Hey, neem eens even mee, of ons, de kijkers mee, naar dat festival Scheuteldoek. Hè? Van, ik kom binnen, wat zie ik dan? Is het anders dan andere festivals? Ja, ik denk het wel, omdat je natuurlijk een discotheek binnenkomt en niet een open veld of... Ja, dat is al een groot verschil ja, natuurlijk. Of Kaipop of zo, dat is ook in een loods, dat is toch wat anders. Ja, je komt echt binnen, een entree heb je dan, waar je dus je kaartje scant en je loopt door en dan kom je eigenlijk in een discotheekzaal waar er dan op dat moment een podium is, gewoon een bar en ja, dat is het eigenlijk. Ja. En wat voor soort mensen komen er op jullie festival? Wie komt erop af? Zeeuws-Vlamingen zeker? Ja, Want dat jullie, is onze doelgroep, ja. maar wel van jong tot oud. Ja, is het wel een mix? Je merkt sowieso in onze muziek ook. Als je bijvoorbeeld een liedje over de boord hebt, dat trekt toch heel veel wat ouder publiek, omdat die dacht, het is herkenbaar voor hen. Die denken aan het brugje kroket. Ja. Maar Kwijl in de mond. maar ook mensen die nog nooit met die boot meegeweest zijn, zeg maar. Ja, je bent dat ook is een hele mooi, generatie. die dingen Boot? Ja, Ja. boord. Maar het klinkt wel lekker. Ja, fijn, maar ik zing wel ja. mee, ja, precies. Ja. Ja, dus het is echt wel heel gevarieerd in leeftijd dan, maar ik denk dat het vooral wel heel veel Zeeuwen zijn die daar naartoe komen en dat is ook precies het doel wat we hebben natuurlijk. In eerste instantie Zeeuws-Vlaanderen, Ja. West-Zeeuws-Vlaanderen. Die gaan nou wel uitbreiden Oosten, naar ja. Oost-Zeeuws-Vlaanderen. Volgend Zeker. jaar hoorde ik de overkant al Ja, aankomen. wie weet, ja. Ja, oké. Nee, is er enkel muziek of hebben jullie ook nog andere dingen? Nee, voor nu is het echt enkel Ja, muziek. muziek, ja. Muziekfestival inderdaad, ja. Oké. Dat zijn Ja, en drinken, hè? Dat is er ook. ongetwijfeld. Ja. En wat te eten. Ja, Ja. wat eten. Ja. Maar als je vooruit kijkt, jullie ambitie. Ik bedoel, bij heel veel festivals dan is
er komen altijd dingen bij, hè? Ja, dat is waar. Ja, als wij ons houden aan het dust, dan weet ik niet hoeveel er dan bij komt. Maar ja, wie weet wat de toekomst brengt. Je weet weten we allemaal niet. welke Nee. kant het op gaat natuurlijk. Hè? Maar, Ja. speculeren. Maar jullie mag- staan er wel voor open. Ja, als ik denk voor het mezelf praat in Ja. ieder geval, hè, dan staat ik daar zeker wel voor maar open. ik ook Ja. wel. Ja, dat is mij duidelijk. Volgens mij komt dat er wel, als ik het zo hoor. Hey, vertel even over het programma, want er komen nu bands uit de verschillende hoeken van Zeeuws-Vlaanderen. Ja. Kun je even welke komen er zoal? Handhaving komt bijvoorbeeld. Dat is uit Hulst, hè? Ja, die komen uit Hulst, ja. En Wat voor muziek maken die? die maken een beetje, Ja, een beetje punk. punky, Punk opzwepend. Nederlandstalig ook. Doen ze Ja. ook punk. Dat is vooral punk. Vooral punk. Ja. En zingen zij ook in dialect? Of is Nee, nou dat niet. niet? Ze doen wel... Niet zo zwaar als wij. Niet, Nee, de nee. toon ligt, het is Ja. niet het doel dat zij in het Zeeuws zingen, zeg maar. Maar Oké. ik denk wel dat het er een beetje in verwerkt zit. Tongvals wel, ja, die zat er Ja, altijd je wel een had beetje aanwezig hoor, zijn ja, natuurlijk. ja. Ja, Ja. oké, maar dat is logisch. Maar Ja. jullie doen het heel bewust. Ja, Ja. een beetje alle normaal, zeg maar. Maar Ja, dan, ja, precies. vandaar. Ja, en dan heb je handhaving dus en two-timers. Dat zijn ook wel jonge gastjes die hier uit de buurt komen. Ik weet even niet uit welk dorp of... Ik durf het ook even niet te zeggen. Nee, Nee. Ja, dat ik ook las niet, iets over dat ze in een café in Vogelwaard had opgetreden. Ja. Komen ze daar vandaan? Of? Ja, ze komen in ieder geval Hier uit de buurt. buurt? Ja, Oké, ja. ja. Dus die En- maken rockmuziek. Rock, Ja. oké. En dan hebben we Van Talut. Van En die Talut, komen ja. dan uit het westen en die doen ook, die doen wel echt West-Vlaams. Oké. Nou, hoe zou je dat genre een beetje omschrijven? Ja, moet je Ja, dat is een noemen? beetje mix tussen folk en een beetje country zit er ook al in verwerkt. Oké. Nou, het is iets rustiger. Ja. Ja. Maar dan wel met echt Zeeuws-Vlaamse Echt, teksten. ja, ja, zeg maar, zeker, ja. En thema's. Ja, echt wel leuk ook. Oké. En dan hebben we Johnny Oké, nog maar eens. Vorig jaar hadden we ook Johnny Oké en die doet natuurlijk vishop, dus rappen, het Zeeuws. Ja. Ik vond het een leuke naam trouwens, Vishop. Ik moest 3 keer lezen. Wat staat er nou eigenlijk? Nee, oh ja, vis. Maar hij Hip heeft ook, Vishop. hij bestaat nu, hoe lang is het? 20 jaar, 20 jaar. Johnny Oké of zo. Ja. En hij heeft ook Johnny Contant gedaan. Dus onder die naam heeft hij iets uitgebracht. Net zoals Johnny Cash, zeg maar. Dat is de grap. Oh, ja. Dus hij komt, omdat het een jubileum is, akoestisch doen. Dus hij komt met een gitaar en die doet zijn muziek akoestisch. Zowel zijn vishop als zijn Johnny Contant Oké. muziek. Dus Nou, dat is dus voor ons wel ook heel nieuw. speciaal. Ja, voor hem ook nieuw. Ja. We gaan het zien. Ik vind het altijd Dus mooi een wat hij primeur. doet. Dus ja. Het is een primeur op Schotendoek, Ja, eigenlijk. precies, ja. En jullie zelf zijn de afsluiter. Ja, we gaan afsluiten. Dus ja. jullie knallen er helemaal in met de voetbal en Ja, de boot. onder en andere. de Onder andere, ja. 500 kroketten Ja, nog steeds zeker, natuurlijk. zeker. Ja, hoor, ja, hoor. En er zitten nog wat nieuwe nummertjes in verwerkt in de Ja. nieuwe set. Oké. Ja. Dus het publiek gaat echt wel iets krijgen wat ze nog niet gezien hebben. Vorig Ja, jaar. Ja, dat sowieso, klopt, ja. Oké, ja, dat is mooi. Hey, want hoeveel mensen kunnen er eigenlijk in de zaal? Laten we daar eens over... Ja, ik dacht 1000. Ja, om en nabij Zoiets, 1000. Ja. Oké. Ja. Of 1000, sorry. Duizend, ja. Dus Vorig jaar hadden jullie er 450, Ja, 500 zoiets, bezoekers. ja. Dan mikken jullie nu weer op of zeggen nou, Ja, we gaan naar die 1000. 1000. Nou, 1000 denk ik dat, dat zou heel mooi zijn, maar dat ietsje meer is als vorig jaar, ben ik ook al tevreden. Ja. zeker, ja. Ik vind het En- gewoon leuk dat druk bezocht is en of dat er dan 500 zijn of 800, ja, hoe meer is Ja, natuurlijk oké. beter. Maar Is de kaartverkoop eigenlijk al gestart? ja, Of, zeker. Hoeveel zijn er al verkocht? Dan heb je al een beetje een Ja, indicatie. dat is, ik denk kleine 200 of zo. Oh ja, dus je bent wel al een Ja. beetje op weg. Ja, precies, ja. Dat gaat op zich wel goed. Oké. Wat kosten de kaartjes? Die zijn momenteel 12,50 in de voorverkoop. En aan de deur 15 euro. Oké. Dus dan is de tip natuurlijk, als je hem nu al koopt, dan heb je nog geld voor een extra pintje daar natuurlijk. Zo is dat. Ja, Kan je die bij deze zakken steken? Ja. Kun je die voor 2,50 kopen, een pintje? dat weet ik niet. Dat durf ik tegenwoordig ook niet met te zeggen. Misschien dat wou zo ik eentje. Gemiddeld op een festival is het ietsje duurder. Ja, het is wel waar. Ik tegenwoordig. weet niet wat een beetje kost. Nee, maar wij hanteren natuurlijk gewoon de nuchtere Zeeuwse prijzen. Ja, oké. Dat is nou voor ja. en door Zeeuw natuurlijk. Ja. Kijk eens, dit hebben jullie allemaal niet gehoord. Het is gewoon 2,50, zullen we maar zeggen. Ja. ja. Ehm, Wat geld kost. waar kunnen de kaartjes gekocht worden? Ja, online. We hebben natuurlijk een poster, zie je overal ziet, staat de QR-code op, kan je scannen. Je kunt het linkje aanklikken via onze Facebook of Instagram of TikTok of iets van de socials. Je kan hem ook fysiek kopen. We hebben een verkooppunt bij de Jumbo in Bresjes. Oké. En anders gewoon aan de deur. Ja, maar dan heb je een pintje minder. Ja, als je dat doet natuurlijk. ja, dat klopt, ja. Ja, dat is natuurlijk weer jammer. Hey, als je nou even, daarnet zei je al van nou, we hebben wel ambitie. Hè? We gaan even dromen. Oké.
We gaan even Droomwacht. dromen. Ja. Ja, dat mag altijd. Over 5 jaar, dan hebben jullie nog steeds scheuteldoek. Hoeveel man staat er dan? Laten we daar eens mee beginnen. 'S middags of 's avonds? Kijk aan, we hebben al een middag en een avond. De zaterdag of de zondag. Ja. Kijk, ik proef ambities, steeds Ja, meer. nee, ja, hoeveel man heb je dan? Dat is Ja. dromen, ja. Dat vind ik vind moeilijk. ik lastig speculeren, maar ik denk dat het wel, als we dan gaan dromen, zeg maar, dat het inderdaad wel een dagvullend festival zou kunnen worden. Nog geen 2 daags. Dat is, Ja, dat zou heel mooi zijn natuurlijk, maar binnen dat is 5 voor over jaar. 10 jaar. Dat is over 10 jaar inderdaad. Oké, ja, ja. precies. Precies, ja. Nee, maar ik zou het wel mooi vinden inderdaad als je weer eens aan onze kant neemt, want op zich er zijn veel festivalletjes in de buurt, maar eigenlijk aan echt het westen zeer weinig. En dan zou het leuk zijn als daar ook weer zoiets op de kaart kan komen. Ja. Ja. Maar ik neem aan dat jullie wel dat profiel wat je nou hebt, dat wil je wel vasthouden, neem ik aan. Want anders dan wordt het een gewoon Ja, festival. juist. Ja, je bedoelt het Zeeuwse ervan. Het van- Zeeuwse van, ja. Dat zou ik wel willen voortzetten, zeg maar. Met Zeeuwse bands, maar ook het dialect, Ja. zeg maar, waar jullie in zingen. Want dat maakt nummers wel heel, dat maakt het bijzonder. Ja, Want precies, bandjes ja. heb je zat, Ja, zeg genoeg. maar. Ja, dat klopt. Maar niet zo heel veel bandjes die heel specifiek in jullie dialect zingen. Nee, dat Nee, klopt. Nee, ja. Ik weet niet of die er zijn. Nee, en als ze er zijn, dan mogen zijn wij het. ze contact Ja, opnemen. dan- Ja, Ja, dus zeker. dan programmeren ze. Ja, Dus, juist. dat Ja, snap ik Want we inderdaad. hebben natuurlijk veel gezocht en het is lastig inderdaad om... Wie zou je heel graag op jullie festival hebben? Over 5 jaar. Ja, Of volgend jaar al, mag ook goed. Maar Dat is een lastige vraag. Ja, kijk, als we kunnen dromen, dan zou ik zeggen de La Maquettas. Ja, kijk. Dat zou ik dan een mooie afsluiting dat vinden. zou mooi zijn, ja. Nee, jullie moeten zelf blijven afsluiten natuurlijk. Ja, Toch? Ja, of Ja, ja. dat zal Michael Of zelf wel dat- zeggen, denk ik. Daar valt wel wat te regelen dan, denk ik. Ja, nee, dat moet je blijven doen, denk ik. Want dat is tot hij erbij neervalt. Oké, de La Maquettas. Nog even verder dromen? Ja, ik We vind zijn er het toch bezig? Ja, maar zoveel ken ik daar niet. Wat Ja, echt het- Zeeuws groot is, ja. Dan moet je al aan Bluff of Raccoon of zo gaan denken, maar dat... Is dat niet wat je beoogt daar? Nou, niet per se, want dat is niks tegen hun natuurlijk, nee, hè. Maar nee. dat is niet... Ze komen uit Zeeland, dat is het vooral, maar... Je proeft daar niet meer het Zeeuws in. Nee, ja, bij Bluff misschien nog wel iets meer dan bij Raccoon, maar... Ja. Nee. Ja. Oké, dus jullie willen eigenlijk gewoon wel bands die echt van die voeten hier in de Zeeuwse of Zeeuws-Vlaamse klei hebben. wel, ja. En wil je dan ook toe naar dat dialect? Dat is mooi meegenomen, denk ik. Maar dat is niet per se een eis. Nee, want nu hebben we ook een paar bandjes staan die dat niet Die doen, niet- maar ja, die oké. komen wel uit Ja. Zeeland. Oké. En wil je ook vooral aan nieuw talent een podium geven? Ja, ook, ja. Dat is die Two-Timer bijvoorbeeld. Die zijn vrij nieuw, volgens mij. Ja, ik had het nog niet gehoord, maar Ja, wat ik ervan gehoord heb is wel positief. oké. Zeer goed. Ja. Ja. Goed. Volgens mij gaat dat er wel komen, dat tweedaagse festival. Aan jullie gaat het niet liggen volgens mij. Nee, aan ons dat niet leggen. Het is natuurlijk voor dit jaar eerst zaak dat je een mooi festival neerzet. Ja, zeker. Maar, ik hoop dat er nog heel veel kaartjes verkocht gaan worden. Dat je die 1000 gewoon haalt. Ja, hoe tof dat zou zou dat mooi zijn? zijn. Ja, dat zou ik echt fantastisch vinden. Ik wou jullie bedanken voor jullie verhaal. Heel veel succes 29 maart. Ja, dankjewel. En beste kijkers, als jullie nou wat meer willen weten over het festival. We hebben de poster al laten zien, maar hieronder verschijnen ook de Facebook pagina's en zo waar je de tickets kunt kopen. En ja, ik zou zeggen, ga er vooral naartoe en geniet van Zeeuws-Vlaamse muziek. Tot de volgende keer.